Oh, Man, what's up, Aya? We hello outside. guys, we outside. Yes. Okay, guys. As tempas as 10:30. it's 1:30. We are with Uncle Given. We are outside. Oh, chemie kaartjes zitten. Ons gaan nog niet bussen We slapen. zijn in de busjes lopen. Dus we moeten ons kaart barren zijn en ons outside. Laat ons maar naar onze slaapplek toe gaan. Die video touch. En Sisutu they say we are cheese. Oké, kom eens deze. Ja, is onze slaapplek. Ach, man, wat het dan? Hij maakt scary faces, maar die bus is aan niet aan. Is er voor mij. Mag gelukkig op die bus, laat die bus faces. Wees niet of hij kan toch? Dat is die thumbnail. Kan hem naar hier, dan gaan we maar YouTube posten. Oké, jongens wil braai slaan en hij. We gaan een bowler aan die bus. Oké. Die bus is onze Fuck, you want to go first? Oh shit. Our camera is hot. Come on. Outside. Jala, dede. Bako sa gordijnen toe. Oh, daar is gordijnen. Daar is achter gordijnen ook met een verloop. Oh, hier. Maak je die toe aan? Hey, dinsdag. Yo guys, there's people uit mal. Kijk waar slapen ons mensen. Ongelukkig is die pesos de Francis. Shalom, hoe zou je broer naar ja? Ik het hem nog. Enjoy. Menate wena. Kijk, Sophie is tadi das. Kijk die basis gebreek. Er is een brief die ik nog rooi van. Deze een I bought a new car. Safety gents. Ai bro. Lu zo niet in visitors pan is. Yo. Freaking Alsjeblieft toch. Shaya vrr. Sleep over with a gents. Ayaw ons jullie met notan van asa dagbera bana. Oh, Jana kan was become kamahal bro. Gaan hij post op mijn status. En check ik voor Janneke en voor Jackson. Een couple goals in de keer. Makal is konker. We outside. Kijk eens late. En zijn no slides. Oh shit. Dat was het. Ik kan niet. Wij sluiten één keer. Voor je gaan typen. We out. Oh, ndawali. Doei. Zeg hem weer. Ndawali. Oh ja. I know ons gaat ons slap. Hoor wat zoek ding. Wat? Dan zien we van morgen gaan wat. Skip toe. Hey, tjoef ja. Deze is een nasty Wat? Animal snoeplaan zo. Wale vat ons op die. Hij vat ons voor een poes. Straight. Wally? Wat die man een picture. Dan zei legends. Oh, what is the poes? Yeah, it's inside the bus. We're inside the bus. We're not outside. What's the time? Half past. I've just said it That's in half past one, in the previous videos 1:30, but now is it originally 1:30? Look at the top, Sharp.
Want het tegen zin in jou? Nee, wat? Alle mensen jou tijd, mijn tijd is alles. Oh, was omdat je Merida is, ne? Oké, wacht. Je weet je een verhouding. Iemand ook nog. Oh, lolo. I'm a take someone in this. I'm not a fuck. Zal het niet je een verhouding? Aku sedih suka goed tadi. Alles jene foto. Ja. Even de cameraman is tof. Wel, dat jou gewoon. Alles jene foto. En altijd die cameraman praat die mist. Ja, mijn broer, je vraagt was questions. Alles jene foto. Oh, siapa? Ah, niet of zo, zelf ben. Ay, wale bis wale bro. Wanneer was het toen ze ook voor mij zo zelf ben? Wat was van Suri? Dat was met wat ze nou man. Weet ik je gezien met boetje. Maar toch, gisteren ook gezien man. Wat? Dat was aan niks poepet man. Oh, jullie. Daar, dan was van... Oh, gisteren is alweer zondag. Ja, dan waren ze weer maanden. Ja, yo, En dat is Engels. zo weet ik zoiets gezien wat van. Wat ik... Ja, side. That drives me crazy. Cameraman.